iets met de motor. Oververhit. Dus wat hebben we gedaan? We hebben gebeld met de reddingsdienst. En die is ons nu aan het redden. Helaas geen Vlieland, maar Terschelling. Ook een mooi eiland. De volgende dag heeft de monteur naar onze motor gekeken. Ja, die kon eigenlijk niet zoveel vinden. Maar zoals je hier ziet is het later op de vakantie echt niet goed. Dus wij gebruiken de motor alleen voor het in- en uitvaren. Volgende shot. Onderweg naar Vlieland. Lekker zijn. There she is. A tough sailor girl. Vlieland. Heerlijk weertje. Wat is er in? Art wilde geen rustwas mee op vakantie. We gaan alleen in. Zit je nou naar mij te wijzen? 2 vuurtorens. Immers pist, want Bart heeft een kaasproeverij uitgekozen. Ja, en dat was hier in bitterballen. Dat maakt niet uit. Gewoon een half jaar zo en dan een andere naast heb je yes. Wij zijn op het strand, omdat het heel hard waait. Heel hard. We gaan niet varen vandaag. Nee, maar morgen wel met dezelfde wind, dus het maakt niet uit. Morgen wil Bart wel varen. We gaan op weg naar Harlingen op dat moment. Nou ja, we gaan het meemaken. Ze wagen al, hoor, die man. Echt. Het leven is gevaarlijk. Je leven is niet zeker sinds hij een boot heeft. Uh-oh! Stupid dood, hè. Woehoe! Woehoe! Zo, we zijn uitgevaren bij Vlieland vandaan. En het weer is wel mooi, maar het waait echt knettertje hard. Moet je kijken. Dat gaan wij straks ook tegemoet. Wij gaan op weg naar Harlingen, dus uiteindelijk op voor de wind, ruime wind. Dus best een chill koersje als het goed is. Maar we wachten. Out
zijn nu onderweg naar Harlingen. En we hebben net vanuit Vlieland zijn weggevaren met echt gigantische golven. Want we moesten tegen de wind in en stroom tegen. En zoals je nu kan zien zitten we chillend. Zit ik hier een beetje onder de buiskap. We hebben inmiddels varen we voor de wind. Ruime wind, halve wind een beetje. Met alleen de Genua uit. Wat een stuk relaxer is dan op de motor. En we hebben onze stoere Sailor Girl die aan het sturen is. Hoe gaat het, Kim? Goed. Ja? Hoe hard gaan we? 7,5 knoop. 7,5 knoop met alleen onze Genua uit. Dus dat gaat lekker. Ze worden vierkant. Maar de beste pannenkoekenbakker van de boot, die gaat dat heel soepeltjes doen. Netjes hoor, even zo dat omdraaien op de film. Chicken, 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 chicken. Naar Texel en het was eerst windstil, maar de wind is een beetje aangetrokken en we kunnen nu lekker aan de wind richting Texel varen. We hebben onze schipper aan het roer staan, vrij nonchalant mag ik wel zeggen. En ja, ze is aan het racen ten opzichte van die andere boot. Ja, ze zal het niet 1, 2, 3 herkennen, of in ieder geval ze was er stil over. Maar ik had het wel door, de hele tijd even te kijken. Kijk, check ze eventjes de zeil. En of er wel ruimte is. Geen andere boot. Oh ja, toch iets te veel opgeloefd. En weer een beetje druk in de zeilen krijgen. Ik heb mijn verdiensten gerealiseerd. Tadaa, de boot is in achterstand. Ja, ja. Nou mag Bart zijn best blijven doen om de boot voor te blijven. Maar we varen 9,2 knoop. Dus het ziet er gunstig uit. Het is wel met stroom, hè? Ik wil wel even vrijzetten. Is it alright if I come round? Is it too late if I come now? Would you stay up to figure this out some way? If I stay here, would you come back? If I stay cool, would you be mad? Would you want me if I want you that way? Zijn we weer. Onderweg van Texel gaan we naar Medemblik varen. En we zijn vertrokken om 7:30 vanochtend. Zodat we eerst een klein stukje stroom mee hadden. Of niet te veel tegen eigenlijk. En dan hebben we nu lekker stroom mee richting Den Oever. Dit is onze plotter. Zoals je kunt zien varen we nu in de vaargul. 6,6 knopen. Komt ook deels doordat we een klein beetje stroom mee hebben. En we varen daarheen naar de afsluitdijk. Daar gaan we het IJsselmeer weer op. En laatst lagen we in de box. Daar zijn een paar Belgen bovenop ons geklapt. Dan zie je hier de ankerlier helemaal gebogen. Daar. Je ziet hier een bocht. Daar sluit hij niet goed aan. Dus dat is nog een verzekeringsdingetje. Dat is de afsluitdijk. Kattencenter Medemblik, we zijn er bijna. Daar is Medemblik. En bij Medemblik horen altijd wedstrijdjes. Foiling kat. Trokken uit Lemmer. En het is weer heerlijk weer, lekker windje. Nu hoeven we dus niet te kruisen. Maar we mogen lekker voor de wind varen. En het is wel een beetje creepy hoor. Dan vinden we lekker fit. Ja, Art vraagt nu een levensgevaarlijke klus aan Kim. Namelijk op een varende boot
naar hem toe lopen. Met alle gevolgen van dien. Hè. Ik zou overboord kunnen vallen, Bart ook. En dan is de boot vaart door zonder bemanning. Ja, krijg hem dan maar eens te stoppen. Helemaal voor horrorverhalen aan te vertellen. We gaan de brug door, sluis in Lelystad. Achter het Demkeraan. We moeten allemaal maar net passen. En we zijn op het Markermeer. En kijk nou, waar is de schipper? Oh. It's a ghost boat. Windstil weer. En we varen langs Pampas en we hebben echt een fantastische zanger aan boord. Niet meer. Nu doet hij het niet meer. Jammer. Pampas. Lekker rustig. Daar is Eiburg. Dag Anne en Tom. Bominus. Pampas Eiland hadden we al. Ja, dat zei ik net. Daar is Pampas Eiland. Pampas Eiland. Zijn we vorig jaar geweest met papa's verjaardag. Dan was daar een festival voor het eerst. Erg leuk. Wat was Pampas Eiland, pap? Pampas Eiland was een verdedigingswerk. Het was eigenlijk gewoon een verhoging in de zee van het Markermeer. Toen nog de Zuiderzee. Het was een beruchte plek waar veel schepen zeg maar, op stuk voeren. Want ze wisten niet dat er ondiepte daar zat. Dat hebben ze dus verhoogd. Toen op een gegeven moment, omdat ze daar een verdedigingslinie wilden bouwen. En daar hebben ze dus een bunker ingemaakt. Het is gewoon volledig onnatuurlijk eiland. En ja, met een groot kanon erin. State of the art. Mooi gebruikt. Lekker aan het smikkelen. We worden overvallen door piraten. I saw you were someone to trust. Get tough, grow up, be straight up. And now, you've been showing me you're the best lie I've ever heard. Or you're the best lie I've never heard. You're just a hype, no, better work on that hype, bro. Better work on that hype, bro. Do you need me to spell it out loud? Just screw it up, plot twist, moved on and now you want it. You're playing games like a wannabe. Tough luck, you're kidding yourself. Plot twist, moved on and now you want it. You're playing games like a wannabe. Like a wannabe. Wannabe. I don't want it. I don't want it. Tick tock, tick tock, we're overdue. But if you're gonna crack my heart, do it in two. Give me a show